en Vlaamse, stadsprovinciale eerste adjudanten Bas en Bob. Wie zoals de Stichting Rijnse Muziekproducties is vanavond heel even hier om een stukje programma in te vullen. We hebben namelijk een hele tijd druk een geweldig Sean van Slovers bronsconcert morgen ervaren in het Weertse. En George Baks en ik worden getuurd op hier en op een gezag. Dat is over eigenlijk ook een keer het in geleid moet worden gezien. En het 7x11-jarig jubileum Beste Vlaamse worden aanleiding en de passie en enthousiasme van onze Antagenense artiesten, maar ook de 3 Gelense harmonieën, houden de voorbereiding Bino zo weer om de groei te krijgen. Het is geen alles genomen, maar we willen toch vanavond een aantal van die Sean pareltjes uit dat Van Slovens bronsconcert gewoon aanbieden. En door het simpele Vlaamse 7x11 jubileum, dankjewel voor het bijdragen aan het stukje cultuur dat Van Sloven heeft voor Hans Gelen, maar zeker ook voor Hans Limburg. Ik moet het vertellen, het is alweer een hele tijd geleden dat de Vlaamse en een aantal mensen van het Senaat zelf niet besloten hebben om over stadsprins gewoon flankeren met 2 adjudanten. En dat is gebaseerd op een opera van Georges Bizet, De Parelvissers. Ik weet niet of je dat ooit gehoord hebt, of het van gehoord hebt, maar het gaat over vriendschap van 2 mannen die verliefd werden op hetzelfde meisje. Maar de vriendschap niet kapot laten gaan door de liefde en ze blieven elkaar trouw. Toen hebben de Vlaamse gedacht, onze stadsprins moet vriend zich hebben als adjudant om dat klusje te klaren. Je gaat luisteren naar het duet van de adjudanten. We hebben 2 adjudanten bereid gevonden dat duet met een Gelense tekst hier voor u te gaan presenteren. En het is niet zomaar dat er 2 adjudanten zijn. Het is namelijk de eerste adjudant ooit in 1987, adjudant de stadsprins Rob de Neeste Hane en de huidige adjudant van prins Ron de Neeste Oorsbeek. Morgen aandacht voor onze bariton Marty Baks en onze tenor Bas Hielen.
Het wordt in 1948 bij George Avondel schreef geleidelijk dat de lucht in werking stond. De vraag is altijd geweest, wordt dat grootspraak of is dat ook daadwerkelijk goed gekomen? Daarover hebben we al eens nog gekeken en het bleek dat er toch wel wereldgrootheden een belangrijke invloed gehad hebben op de vastelavond in ons wereldstad. Je moet je voorstellen, de laken in onze wereldstad optocht zijn veroorzaakt door Edith Piaf. Wie truit het roef, zaten er niet met Jan van den Berg, Koen de Eerste Stadsprins, maar ook onze opperbert en senatoren Arno Claussen en Frans Sjoerenwoorden, wie speelden een nummer van Piaf in de optocht. Iedereen slapte zich samen en de optocht leeft voor geen meter. En die herinneringen willen we nu even terughalen door onze grande dam van de wereldstad te vragen dat nummer van Piaf terug te brengen. We hebben aandacht voor Irene Lavda.
wereldster of niet? De Flarissen met die maken hadden. Maar ook de SAP wordt eigenlijk wel een clubje die altijd die successen wist te worden. Want als ik u nu vertel dat de SAP de reden is dat andere jullie op dit niveau zijn. Want zij bedachten om een huidvleesconcert te houden hier in de Havenhof. En dan hebben ze dat nummer van Piaf gebruikt om een ode te brengen aan een Gelijnse lekkernij. Uitvinger van de huidvleesvlaag, Huub van de Kus, zeer ligger. Maar ook een ode aan onze derde opgevlaagers, Jo Jansen. En daarover ook samen van genieten. Voor de aandacht voor Richie Max. En je mag metzingen. What's the days and the case to open show at a trace show at a face just in coach while you zoet met een coach ups the face in the Flarissen, ik weet niet of je het afgelopen jaar gekeken hebt naar de opening van de Olympische Spelen in Parijs. Kunt je dat nog veel houden? Wie door de vlam wordt aangestoken. En vervolgens de afgebrande gaaskerkel. Dat is ook geïnspireerd door de Flarissen, dat kennen we anders, En daarvoor hebben we weer als laatste nummer gekozen voor het openingsnummer van de Olympische Spelen van Barcelona 1992. Dat kunt je allemaal. Een geweldig nummer van klassiek en pop Jijnpop. En onze vriend van de Hochsteigers ook weer hebben er destijds een schone Limburgse tekst opgemaakt die voor een klein beetje wat Gelijns gebracht hebben. Voor hun voor u een ware operazangeres. Een Gelijns meisje dat de rol van Montserrat Caballé zal vertolken in dat prachtige nummer. Maar we hebben ook onze popartiest hier om Freddie Mercury neer te zetten. En zie gewoon dat nummer brengen. We hebben het niet genoemd in Barcelona, maar dit heel toepasselijk vastelovend. En de tekst, beste Flarissen, is wel zeer uniek. Want de tekst gaat over het doorgeven van het gevoel van vastelovend. Het thema van dit jaar, doorwit, geeft door. En daarvoor krijg je allemaal niet gezet vanavond hier een boetegon een cadeautje. Een stukje vastelovend van ons om door te brengen. Erg aandacht voor Davinia van der Zee Kroptje en Bas Kiele in vastelovend.
trouwens de oppervlagers, superlatieve tekort om hier nog vlees en bloed aan te geven. Geweldig. In ieder geval hebben we 4 november het gemis. Maar ik weet zeker dat de enthousiasme in de zaal, dat we in ieder geval op de een of andere manier een doorstart moeten maken. En ze gewoon nog van ze werken en van ze zien. Nog niet vragen dus de stadsprins op. En normaal gesproken zit er zelden in de picture om George Bax even de vuren te vragen. Een van de initiatiefnummers. Samen met Tom Leden, want dat moet ik ook even memoreren. En beste George, we zitten nog niet echt schuldig met, maar we willen dit jaar de goudmedaille van 2024 bedenken voor de stadsprinsjaren de verhandelingen. Ja, beste Davinia van de Zee. Check. Ik hoop dat ik het goed uitspreek. Ja. Een heel goed heen voor onze stadsprins Janne de Eerste. En dan memoreer ik alle deelnemers, en ik hoop dat ik niemand vergeet. Norbert Otte namens het SGMP, Angelique Frederiks, geboren Pilot, Pauline, Anja, Juliette, Angelique, Wilco, Richie, Xavier, Marty Bax, Bas Kiele, Irene Laudi, Richie Bax. En allemaal verzorgd door PK-studio van Wilco aan de Kerk en de techniek onder leiding van Jurk Kiele en Bodrik Klaasens. En ik denk dat ik niemand vergeten ben. Gerrit de Butenmars, S-Abmars voor de zanggroep en alles wat erbij hoort van de Proms. Dankjewel, door met, geef door.